De slingers zijn in de stritten en het is behoorlijk druk bij natuurmonumenten op Schiermonnikoog. Er binnen vooral een protte band op deze natuurdag. Maar er is aanleiding voor een feestje en dat heeft alles te krijgen met deze man. Dan kun je hem erop doen, vastnieten en dan knippen we hem wel, kun je hem bijknippen met deze tang. Hij weet toch zijn collega's wel het gewisse van Schiermonnikoog neemt maar zijn 40 jaar ondervinding. En straks het voordeel. Als je met iets bezig gaat, weet je van tevoren al, kun je al inschatten hoe groot de tegenstand van bepaalde dingen zijn. En dat kan soms als een plus werken. De wraad is wel verroren. Er is behoorlijk veel veranderd, want nu zie je dus activiteiten met kinderen. En toen ik begon eigenlijk bij de dienst der domeinen, toen leefde dat nog helemaal niet. Het beheer van de natuur is net hetzelfde bleun. Toen ik begon, en dan waren 's winters de mensen aan het snoeien en dan haalden wij het snoeiafval op en daar belegden wij de zandkuilen en de stuifkuilen mee om ze vast te leggen. En nu zijn we eigenlijk zo ver een omslag gedaan dat we nu eigenlijk proberen de stuifkuilen zoveel mogelijk intact te krijgen en liefst nog wat meer stuivend zand weer op het eiland te krijgen.